Soms zag je een voetballer en is het gevoel vod goed. Dit keer wil een grutte worden. En zo'n gevoel wie het ik bij Filip Juricic. En net alleen echt de scouts van Heerenveen wie een positief. Heel begaafd. Ik denk dat als je praat over talenten, en ik heb veel talenten voorbij zien komen uiteraard, dat een groot talent is. Hij kan ontzettend goed voetballen en aan de bal is hij sterk en vaardig. Ja, verdedigend is natuurlijk een andere zaak en ja, daar moet hij gewoon nog een hoop leren. Maar ja, hij is nu nog 17 en dan moet je ze zoveel mogelijk laten spelen en aan de bal laten komen. En dat kan hij heel erg goed. Yeah, he's a big talent in my country. Everybody respect him because he's so young. Come here, then everybody. If he play good and then etc., then he show how he's how he can grow up. Je hebt sommige spelers die je dan voor het eerst ziet spelen, waarbij je al een gevoel hebt van dit zou wel eens een groter kunnen worden. Had u dat gevoel bij hem ook? Ja. Soms is een speler dus al een ster voordat hij een bal onrekken had. Zo werd Juricic in zijn Heidland al vergeleken met een grote ster, draag aan Stojkovic. En op het Eurovoetbaltoernooi Aron de Simmer liep hij op Liedmanen. Maar zijn bekendste bijnaam is de Cruyff van de Balkan. Hij liep het er net alleen nog op, hij zou ik nog correct zo goed wezen. That is a big pleasure for me, but I'm still young. I need to work hard and need to pass a long time that I could maybe play like Cruyff. But honestly, I never look Cruyff how he play. Only I know. You never saw him playing? No. I look maybe one game for national team. It was a final or semi-final World Cup. I think. Possible? Yeah, but a long time ago. I look on Eurosport. I think some emission about that. Yeah. Can you understand why they are saying you are the Cruyff of the Balkan? Is because we know you look a little bit like him when he was that age, but also of the type of playing? Yeah, probably because of that. And everybody say that I have legs like him. So, but that's all these people, you know, the people who look the Cruyff. The newest, they don't recognize so much. Toen Juricic 16 was, speelde hij een toernooi in Israël en werd hij oppikt door de scouts van Manchester United. En mocht hij een weekend mooi trainen onder leiding van Alex Ferguson. When I was there, I was sure. I didn't believe in first moment because it was Manchester United. I was on the training with Cristiano Ronaldo, Rooney, Giggs, all the players. And when I was on the pitch with them, I stopped in one moment to say I play with them all, and it was crazy. And I also watched the game Manchester United-Chelsea on the Old Trafford, and I was on TV. And in Serbia, it was I take big publicity, you know, and everybody write about it and speak about it, and I think that Manchester gave me this big name. Yeah, you were sitting next to Mourinho then. I remember. Yeah. When I remember when I get in some room like this, and it was all famous player. Bobby Charlton also was there. Marcel Desailly, Mourinho, also now the Portugal selector of the team, Carlos Queiroz. Yeah, the big coaches were there, and it was a big pleasure to me to be on that place. Totdat Juricic in Heidland Servië geen EU-land is, koe hij nog net naar Manchester. En dat is volgens de reden dat Juricic pas volgende week van het eerst meedoen kan. 31 januari wordt hij 18 jaar. Toch traint hij al een jaar hier mee in Heerenveen en koe hij naar tal van oren topclubs. Yeah, I have a lot of opportunities, but I know in past Miki Soleimani also come here, and my agent was the agent of Miki Soleimani, and he said to me, okay, we go to Heerenveen. We're gonna stay 7 days. You just look. If you like, we stay here because they have very good conditions, and the Holland League is very good for attackers, you know. And especially Heerenveen give the chance for a lot of young players, and that for me that was the important thing, and I choose Heerenveen. Al is daar de vergelijking met Cruyff, Stojkovic en Liedmanen, er is nog een vergelijking. Everybody say that I play on the place like Kaká, and I play almost like a style like him. So maybe he is the player. I prefer him like a player. Bij fjouwer van sokkenbijnamen kan het haast net misgaan. Houd hem dus in de gaten. Filip Juricic.